mogen jullie met z'n allen die stappen naar achter. En op de vijfde plaats, we zitten nummer 28, Theo Schotten. Vierde plaats, we zitten nummer 29, Arno Verheyen. Derde plaats. Dat is nummer 31. Remo Koesmans. Onze tweede plaats. We zitten nummer 30. Roland de Molen. Onze winnaar van vandaag bij de Masters zit nummer 32, Eli Rivera. Goed zo mee. Kom maar lekker. Applaus voor deze heren. Winnaar in de buurt.